Kiewit, nationale kampioen. Hij pakt hier de eerste plaats in deze derde kwalificatieronde. Op weg naar de finish neemt hij met zich mee Carlos van Hees uit de Van Hees family. Jawel hoor, hij kijkt eens over het schoudertje en ziet dat de nummer 3 een flinke afstand heeft genomen van hem. Hij gaat zo rustig cruisend op weg naar de finish. Op de tweede plaats gaan we kijken wie we mee gaan nemen op plaatsje nummer 3. Is het met 713 Daarnaars. Daarnaars zit er prima bij hoor. En we gaan hem terugzien in een halve finale. En dan hebben we ook nog de 600 Ronald Maurits. Hij pakt de vierde plaats in deze derde kwalificatierit. Oké, gaan we kijken naar de volgende rit met Ronald Lemmens, Tim van den Broek, Lina van den Boom, Tim van Kronenburg, Lisanne van den Burg en Ricardo de Wie. En het is wederom Ronald Lemmens, een hele snelle man uit Veldhoven die hier als eerste richting finish gaat rijden. Hij weet zijn trappers prima rond te krijgen, maar ook de dame in ons gezelschap, Nina van den Boom. Zij weet